That's so mad. Geweldig de special presentaties hier gedaan. All year last, lekker draaien. Zie je zich niet hoe het werkt. Dat is zo mad. Nee, dat is ook een boel. Het is wel een boel mee. Today's reception. Manager Cartinias there. Dan ben ik alweer in Mohammed. Kom maar,